geschandvlekt. Wel ja. Ach jongen, dat is het gewone voorspel. Wij weten allebei wat het eind zal zijn. Ik vraag niemand hier te komen. Maar wie komt, moet horen wat ik zeggen wil. Als je niks te verbergen hebt, hoef je nergens bang voor te zijn. En dan stap je uit. Hij gebruikte jou en Eva. Omdat hij niet tegen alleen zijn kan. Dat is zijn fobie. Hij kan niet tegen alleen zijn. En helemaal niet zonder die plastic zakjes. En die krijgt hij pas van me wanneer hij alles opbiegt. Nou, met dit ding hier heb ik zeker niks te maken. En dat jong daar is hoogstwaarschijnlijk ook geen vrijmoed. Hé, oude reus? Jij laat je toch door iedereen naaien. Wat draait het? Oh, godverdomme. Wie heeft het gemold? Als jij het met een ander houdt en ik kom erachter, dan krijg je helemaal geen cent meer. Niks aankleden. Je gaat zitten. En je gaat me alles vertellen. Het feit is dat jij leeft ten koste van anderen. En dat is zonde en dat is schuld. En dat geeft verveling, saaiheid, sufheid, moeheid. Ga zo maar door. En de manier waarop je naar de borst van je zuster zit te voelen. Opnormaal soms. Functie je bent. Dacht je dat het in de gaten hadden dat je allemaal stiekem op de kamer van je uitvreet? En het stinkt ook van je. Zeg, ga juist behoorlijk zitten. Je bent hier niet bij de Romeinen.
En waar is die rode trui van me? Die rode trui van me? In de wasmand, godverdomme. Je weet toch welk weekend aan heb? Geen tijd, geen zin. Nou, het hangt wel mijn strot uit, weet je, wat u hier de laatste tijd doet. Allemaal leuke dingen voor jezelf doen en het huishouden verwaarlozen. S'nachts een beetje de beest aan hangen, overdag te lamlendig om ook maar iets leuks te doen met je gezin. Een zondag bijvoorbeeld, door een paar van die gefrustreerde vrouwen fantasieën. Nou, je moet weten, weet wat je doet? Jij doet verdriet ermee, jij doet je gezin tekort. Niet zo aan het hele huis van 750 gulden de maand is voor jou. Al het geld dat ik verdien, het is voor jou. Ik heb wel godverdomme het laatste om alles voor je te kopen wat je me wil. Kleren, vakantie, dingen. Alles wat je hartje begeert en nog wil je meer. Nog is niet genoeg, nog ontevreden. Nee. Weet je wat jij blijkt? We vragen je pichel mee. Meer, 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 meer. En waar vandaan? Denk je niet zo leuk om altijd te werken? Nou, dan vraag je die vrouw die ziet af. Nee. Alles kan doen wat je met je... Leo! Bert! Jij vergeet het maar. Je moeder heeft andere dingen erover. Wat praten? Wat is er te praten? Verliefd? Hoezo verliefd nou opeens? Op wie dan? Ken ik hem? Wie is dat dan? Liliane? Op een vrouw? Oh, ik schrok al. Ik dacht dat je verliefd was op een andere man. Trek het je niet aan, hè? Het is trouwens een soort modeverschijnsel. Ik las laatst in een van die bladen. Het is een soort epidemie. Wel een hele verzameling, hè? Weet je wat me leuk lijkt? Als we ze allemaal naast elkaar in de gang hangen. Op een rijtje. Een gefrustreerde lesbische feministe. Die het haat voor man in één klap probeert kapot te maken met tussen mensen en groep. En ik ben niet van plan mijn kinderen aan het opofferen. Waarom zou een man niet voor zijn kinderen kunnen zorgen? Ik heb in het verleden vaak genoeg voor mijn kinderen gezorgd als mijn vrouw verspannen was. En ik zal het zeker weer doen. En ik laat mijn kinderen niet verpesten door een paar potten. Ik laat me door niemand meer op de kast jagen. Niet door mijn kinderen en ook niet door jou. Leuk hoor. Ja, daar kan weer eens gaan ergens mee. Je weet verdomme goed wat het overhoudt. Wat moet je met al die kleedjes op je kant? Hè? Lieve Liesje. Ik moet je wat vertellen. Ik woon al lang niet meer in Rio. Al 2 jaar niet meer. Ik woon in Nederland. Maar kon nooit komen omdat ik in de gevangenis zit. Ik zou het heel fijn vinden als je me binnenkort komt bezoeken. Het mag van de gevangenis. Veel liefs. Dit is pas leven. Vooral die pijn, hè. Die zou ik niet willen missen. Dat is verschrikkelijk. En zoet tegelijk. Ik geniet nu pas echt van het leven. Pijn, hè? Die zou ik niet willen missen. Psychiater de Boer moet ik spreken. De Boer. Psychiater de Boer moet ik nu spreken. U heeft me gehoord, ik moet psychiater de Boer spreken. Ik
Ik had een telefonische afspraak met dokter De Boer. Geen gehoor. Je bent de Sphinx. De Sphinx. Niet waar? Jij hebt mijn vriend Johan vermoord. Oh. Ik heb een verrassing voor je. Ik ben weer thuis. En dan heb ik nog een verrassing voor je. Dat zouden we zich als wijzigingen schijnen. Het zijn er met mij getrouwd blijven. Als je in elke hand 10 andere kunt krijgen. Dan heb je toch niks. Een huwelijk. Een echt huwelijk. Dat is een groot kunststuk. Het beste ding op de wereld. Maar meestal mislukt het. Want de binding, die moet goed zijn. En wil die goed zijn, moet de gloeiing goed zijn. En die gloeiing, die moet goed, heftig en gelijktijdig zijn. En dat gebeurt niet vaak. Nou wordt hij goed. Jij heet Danielle en geen Cecile. Wat zijn dat voor spelletjes? Ze zijn allemaal zo zoon! Hé, meisje, wij zijn nog niet met je klaar. Moest je zeker van het leven gaan genieten. Bij mij was ze gewoon een beetje bang op straat. En bij jou? Bij jou was ze pas echt gek. Klootzak! Meneer zou even je van haar angst afhelpen, terwijl hij zijn eigen fobie niet aan kan. Jij wist toch zoveel van haar ziektebeeld? Jij zou toch zo even genezen? Hoe is ze dan volgens jou aan haar eind gekomen? Je weet wel, die Dennis dat kerst in is, dus dat de boeren. Waar jij je zo aan zat te ergeren. Ja, die. Die zei... Maar ik wil toch nog één ding zeggen.
Die afspraak die we gemaakt hebben, dat doet niet meer mee. Dat is puur, puur genocide. Van jou, dat is een gevaarlijke vrouw. Met al haar heilige illusies. Minder onzedelijk dan wat je gedaan hebt. En wat je nu gaat doen. Ik vrees dat je zuster, ondanks haar seksuele aberraties met uw tennisleraar, maar zich ook eens kapot is om te staan. Precies gebeurd. Je hebt hem een duw in de goede richting gegeven. Maar het kwam je wel een beetje goed uit allemaal. Ik weet eigenlijk niet precies hoe ik het zeggen moet. Maar ik vind dat je de mensen eerder moet aanmoedigen en afblaffen. We moeten zuinig op ze zijn. Die enquêteurs bedoel ik. Vind je zelf ook niet dat je beter iets anders kan gaan doen? Wat denk je ervan? Blijf zeker niet alleen maar praten, gehoorzaamheidsspelletjes. In elk geval is ze mooi met die eigenaardigheden bij jou begonnen. Bij mij had ze nooit zoiets slaafs. Zeg, wat is de bedoeling? Dat denk je wel niet. Moet ik je met open armen ontvangen? Eruit. Is dat dan zo moeilijk te raden? Moet ik verdomme elke minuut roepen dat ik treur om de dood? En niks mee te maken. Spullen van mijn overleden echtgenote op u. We spreken elkaar nog.
jaren boven water te halen. Dat is in het algemeen. En in het bijzonder tegen ons leven gerichte aanslag van hele ochtend. Dus gaat jullie gang, ik luister. Zo! Zaken er zo voor staan, ik vanaf vandaag, je moeder is getuige, in elke pesterij, elke poging van jullie kant om ons het bloed onder de nagels vandaan te treiteren, met gelijke munt zal terugbetalen. Kijken wie er dat kortste eind trekt. Bizarre hobby's op na. Je slachtoffer zo te kijken hangen. Van alle rommel en nou liggen ze weer vol met lijken.
Een of andere psychopaat. Had zo'n meisje langs de weg opgepikt, ermee naar huis genomen, slaapmiddel gegeven en er met een motorzaag. Plek en dekker, dacht ik. Precies in twee helften gedeeld. Punch maar overgeslagen. Dat begrijpt u zeker dat. Begonnen. Moest nog even langs de bakker. Staat er? Ja, vreselijk toegetakeld met een mes of zo. De dader moet echt compleet gestoord zijn. Wie is het? Een hoertje. Je potter is aan natrekken. Ze gaat nu de sectie in, er zijn foto's gemaakt. Is ze verkracht? Nee, zag er niet naar uit. Ze is verderop op straat neergestoken en dan de gracht ingesleept. En hier hing ze? Ja, ondersteboven aan haar voeten met een paalsteek. Of de hele nacht voor mijn part. Maar dat zal je echt niet helpen. Voorlopig ga je niet naar huis. Ik heb er niks mee te maken, klootzak. Oh nee? Leg dat anders uit. Ik krijg de kleren. Onschuldige mensen slaan niet op de vlucht. Slecht geweten. Waarom heb je het gedaan? Uit wraak. Is dat de reden waarom je 5 onschuldige mensen hebt afgeslacht? Ik wil een advocaat. Luister, klootzak. Ik heb zo langzamerhand genoeg van die spelletjes van je. Waar denk je dat we hiermee bezig zijn? Geitenneuker. Recent overledenen uit hun graf. Vervolgens volgde er dan een confrontatie tussen Colette en de overledenen. Maar daar zal ik verder niet over uitweiden. Alleen niemand mocht er iets van te weten komen. Ja. U bent gek. Weet u wat gek is? Wat er gebeurde toen ik Colette met uw vrouw confronteerde. Maar daar zal ik verder niet over uitweiden.
eens even een dikke wiel zijn berukken. Oh, moet je nou eens komen kijken. Nou, jullie zoontje is zeker weer bezig geweest. Jeetje meetje, jongens. Ik heb net nog een zak tuinaarden zitten overscheuren, zeg. Eerst komen de 10 minuten even niet naar de wc, zou ik zeggen. Wat gaat het nu voor u heen? Van harte gecondoleerd. Schatje, drie keer raden wie ik net aan de lijn had. Hey, schatje, ze zeggen dat ik heerlijk kan kunnen met mijn billen, maar ik kan veel meer. 0906-0270. Oh, schatje, tel mij als je wilt weten wat ik bedoel. 0906-0270. Ja, je moet erbij zijn geweest. Sorry, ik ben een beetje vaag. Ik kan me zo slecht concentreren. Het komt door Ivo. Die komt vanavond. Ik moet met hem praten en ik zou niet weten wat ik moet zeggen. Ik kan het eigenlijk helemaal niet bij hebben. En 2 weken geleden kon je niet wachten tot ik je kon zien. Niemand begreep jou beter dan hij. Maar ik wil die periode met mijn vader zo graag afsluiten. En daar hoort Ivo bij. Ik wil dichttrappen als een koffer. Ja, maar dat is toch veel te abrupt, Rox. Jullie hebben gezoend. Je vond hem leuk. Maar ik had een schouder nodig en Ivo troost heel goed. Wat is er mis met mijn schouder? Jouw schouder gaat naar Vivian. Dank je. Ik vond Ivo alleen maar leuk in al die ellende. Dat zeg ik niet eerder tegenover hem. En nu, wat ga je nou tegen hem zeggen dan? Ik denk dat hij het wel begrijpt als ik uitleg dat ik hem associeer met kots. Kots. Ja, iedere keer als ik naast hem lag, dan hoorde ik mijn vader kotsen. Nou ja, als jij denkt dat je dat wil, dan moet je dat maar doen. Ja, ik denk dat ik wil dat ik dat doe. Echt? Ja. Waarom is handig dat je weet dat de organisatie is in 754 na Christus geboren? Daar vraag ik af, hoe ga je kinderen van jaar 11, 12 zien dat zij denken op een manier te denken van het komt aan, het werkt? We moeten we nou? Hè? We kunnen uitstappen, de auto in de fik steken, onze doel is
denk je dus dat er een hele band achter zit voor op zijn minst 10 mensen die het liedje hebben ingezongen. En dat is hij dus dat helemaal hartstikke zelf. Kijk, dat begrijp ik niet. Ik kijk naar Wonden en ik zie wat er gebeurd is. En vervolgens begrijp ik dat dan niet. Respecteren is denk ik waar ik net al over begonnen. De dingen die zij doen is iets heel anders dan wie zij zijn. Waarom ben je mee naar de kamer gegaan? Zou ze met me naar bed willen? Absoluut. Ja, dat kan niet zo. Ik snap er niks van. Hoe vertimmer ik een eigen belangstelling in elkaar? Morgen, mannen. De tanks zijn onderweg, gelukkig. Als straks de strijd gestreden is, dan zullen er decoraties worden uitgereikt. U ontvangt hier ook een opbrief. Mannen, dat is het! Als op zijn zaad laten zitten, parkeren en hebben zelf dus maar geen informatie over. In de beloofde in mijn geboorteplaats, Den Haag, weet je trouwens dat 34% van de optie. Hoe doe je dit? Ik weet niet of ik dit allemaal aan kan. Begrijp je? Wat doen jullie met het moeilijke beslissing? Dat is toch helemaal niet representatief? Ik bedoel, ik wil ook wel een keertje zoenen zonder dat ik kotsgeluiden hoor. Ja. En wat nou als die kotsgeluiden over zouden gaan, hè? Ja. En dat ik ze dan zou gaan missen. Waar haal ik dan die kotsgeluiden weer vandaan? Ja, nu denkt ze nog dat het leuk is, een vriendje. Maar misschien heeft de prins wel meer weg van het witte paard. Of heeft hij nog een andere hobby naast voetbal? Heeft hij nog een parkeerboom in de zaal? Nou, van parkeerproblemen heeft hij geen last. We zijn met een moordzaak tegen. Zelf wil ik nu iets elegants, mooie, ik noem maar dingen of zo. Ja, goed. Wat moet je hier nou mee? Ik dat uitzoeken hier. Ik vind het eenvoudig. Nee, dus wel, ik vind dat is een heel goed voorbeeld, maar dat komt voor. Je vader is ook je verkrachten. Van mijn vrouw, zet ik hier de geluiden te maken. Hey, teringlijn, wat moet er? Huis erop, kom ik hier niet uit je lijk. Nou, we moeten gewoon meteen aan de slag, jongens, kom op nou. Het is nooit gedaan, ook. En je slijt het zo in het buitenland. Ik pak er eigenlijk zo'n zo. Zij starten deze week een campagne op scholen in heel Nederland. Water dat dood en verderf kan zaaien. Bijvoorbeeld... En ik vind dus dat je daar ook zeer zorgvuldig mee moet omgaan, omdat je geen valse verwachtingen wil wekken aan de ene kant, maar ook geen teleurstelling aan de andere. Ik ben benieuwd hoe justitie hierop zal reageren. Meer daarover in de volgende uitzending. Driemand de Serge en geen spoor van vragen. Veiliging heeft anders ook behoorlijk zitten slapen. Niet te slapen, hoor. Ook vanavond, want het is inmiddels een echte meezinger geworden. En daar mogen de Duitse fans graag op meedijnen. Plak bij de bakkengrit, schat je uit over de vieze drol. Probeer nou een stukje, het is recept van mijn grootmoeder. Het is toch al slordig, Dick? Er is een nieuwe gedaan. Is dat niet pas gebeurd? Vorige winter. Oh. Oké. Doen we. Hier, dat is heel. Heb ik eigenlijk wel eens een keertje zin? Raar. Geen stap verder. Ach, dat is toch niet wel om hun boerderij te redden. Vis met de konijnen af. Gaan deze koeien wel heel erg ver. Rennen, dames. Dit is ons asociaal. Heel de tijd. Heel. Laat chirurgie maar wachten. Dit kan niet wachten. Hij maakt ze koud. Oké, we gaan nog zingen. Geef elkaar maar eens allemaal een hand. En straf de keer, want je staat bij de zingende tandpijs. Wat een schande wijf. Als ons Peter een beetje klaar is, dan heb je de jonge heer als een keukentrekker. Pattaya, ken je Pattaya? Zo'n 80 kilometer van Bangkok.
Hoi, Marit. Denk je wel eens aan me als je afblijft? Een klassieke liefdesgeschiedenis in een modern jasje. Is het soms niet jouw merk? Wegwezen jij. Zo, dan moet het erop, joh. Teringwijk. Mijn grote kracht is dat ik elke vent een stijve pik kan bezorgen. Op afstand. Door mijn ogen. Oh, wacht even. Heel wat anders. Happy alcohol. Nee, deze vreugde is ons nog niet heel achter geworden, Arla. U bent te goed voor deze wereld, maar ik vind het gevaarlijk. Blub. Goh, hoe zijn ze door de selecties heen gekomen? Oké. Hebben we niet meer van kunnen genieten. Maar goed. Een F. Ja, ik vind het vervelend om deze vraag eigenlijk te moeten stellen, want ik ben er laatst nog zo misselijk van geworden. En een E, een doordenker. En een C. We hebben een E, een ander woord voor echtgenoot. Een V. Een O, een ander woord voor voorlichten. Een M, seksuele energie of geslachtsdrift. En een E. En een E. We hebben een R. En dat staat echt in de dikke van Dalen. Kun je nagaan. Terecht. Terecht? Ja. Een bonus. Wat is het, Arjan? Het is een ontstopper. Een ontstopper. Ja, dan mag je nog even op de knop drukken snel, want dat had je nog niet gedaan. Ja, dat had ik nog niet gedaan. Oh, wel gedaan. Oh, ja, kan het ook. Ik zag je inderdaad. Goedemiddag. Goedemiddag. Heeft u even tijd? Tuurlijk. Heerser was altijd een sterke persoonlijkheid, vreed. Zoals bijvoorbeeld Ivan de Verschrikkelijke of Peter de Grote. Ach, maakt er allemaal geen reet uit. Stap 1, taal. De moeder van de reet, weet ik. En doe wat je moet doen. En het water? Had hij een boot?